lopend ellende in het vergezicht van deze haven. Deze haven, waarin ik mijn ladingen wil lossen. De vracht wil verlossen van wanden van staalplaat, waar opgerichte ellebogen scharnieren in een overvloeiende overslag van overvloed. Deze haven, met haar piramides van bruinkool, haar baronnen in Parkheuvel, de Bentleys op het Wena, de torens op het Wilhelminaplein en de pathetisch passerende, parasiterende mensen van Occupy boven de koopgoot voor het WTC. En ik heb de tentenkampen van Soudaan op mijn vizier. En ik lach je uit. Ik lach je uit. Dus kom in je bedwelmen. Met je petroleum parfum. Jij moet steen verplaatsen om te zien waar ik verschuil. Want dit is dus die kakkelak. Ik nader uit mijn hoek, met mijn krommende tentakels, kriebel krabbel door karton, zoek zonder voor de sporen, laat zo mijn eieren kleven en bevinger verf jouw spaties, bevoel de tegels en teugels tussen de resten verloren, uit klasse van insecta verloren. Want hier laat de bacterie een pootje waar ik blijf. Ik verblijf om te schrijven in het vuil dat jij verdrijft. Ik zak strak tot onder de maat. Ben het tempo van de nacht, het ritme van het vuil, want dit verdwijnt niet. En de Maas slaat gelaten tegen haar kade. De stad recht ruggen, bruggen nu en dan. Het is nacht in Rotterdam. En ik ga de hoek om. Het spoor onder, het Wena over, over het stationsplein, langs de kruiskade, voorbij het Boijmans en de kunsthal, over het vasteland naar het water, langs de kade tot de touwen. En dan weer terug. En overal zie ik zwarte bakkeraars, schichtige Chinezen, kakkers, snollen, lustloezend kezen. Coolies, doekies, scooters, skaters, mokkels, johnnies, dopies, zweters, dozen, juppies, dealers, hoelies, taxis, kikkers, heel figge flikkers, vastberaden poederdozen van blinkend nat ontladen, nuchtere neuzelaars en briesende woordenaars. Terwijl dit kwam Poetsclub Rotterdam. Yeah!